binnen dwanden. Maar de lattenbodem om dit erin te zetten, dan kan straks het matras erin. Dan kan ik even lekker slapen of op vakantie ben. Ik ben hier aan een woning aan het bouwen. Dat is iets aparts misschien, maar dat is mijn hobby. En ik maar een paar lietse dingetjes doen, dan ga ik me gaan kleren en dan kunnen we op vakantie weer met dit ding. En dat heb ik wel nog doen. Want ik heb iedereen gebouwd en die heb ik nog. En daar heb ik wel zo niet meer voortgewerkt. En dat had ik best wel doen. Heel best. Dus, en ik denk ik wel dat het met deze lukken zal. Want deze die is volle mooi. Die zit een grote houtsnijwerk en zo. En dat had die oren net. Die oren, dat is meer een Engelse model. Die had de ingang op zijde. En deze die had hem van achteren. Met twee dwergjes. En die oren zit me gewoon in en door op zijde. Zo, nu is het alta. Nou, iedereen wil haast klaar, maar nu heb ik wel een probleem aan. Want als ik eruit maar eens meekomen. Dan kan je hem tjen. Kom maar. Dan kan je hem tjen. Nou, zo, dan zie ik zitten. Zo, dan heb ik of twee problemen. Of de wijn is te groot. Of het hak is te lid. Maar zo, het hak, ik had er al heel goed een uithalen maken. De spanten heb ik al verbrutsen. Want ja, anders kon ik het dak er net op krijgen. En ja, nu zal ik toch aan het hele dak er al maken, denk ik. En de voorgevel eruit, want anders krijg ik die wijn er net weer uit. Het is alle keer wat lied hier, maar ja, ik hand door. Nou ja, je zult toch wat maken, hè? Nou ja, zo, dit is mijn eerste. Ja, deze is heel los zelf. Deze had net een balkontje en zo. En deze is van binnen ook heel los. Maar in mij rennen. Dan kan je me even zien. Nu ga ik er even net een trapje voor omdat er in de winterstalling zit. Maar en ja, waar die gekte van die woonwijn bijkomt, ja, dat zit hem misschien wel wat in bloed. Want ja, ik weet het, we hadden nog nooit echt uitgezocht. Ik wil nog alles doen trouwens. Maar Beppe, nou ja, dat hier wat van zigeuner erin. En die heb ik wel eens vregen, maar die zei, jongens, dat mij net uitziet, want dan komen zulke rare dingen, dat wil ik eens net. Een zigeunerkening, ja, dat weet ik net, dat wel, nee, dat vermoed ik net. Maar ja, je weet het nooit, hè. Nou, van het zimmer zet ik het trekken ervoor en dan kom ik in boven zien op een dik ding. Het beste!